In deze aflevering praat Frans Raven van de gemeente Onderbanken over het project Onderbanken Hartveilig en vertelt deken Jos Schreurs over de 2 mijnwerkersboeken die binnenkort uitkomen. Het is aflevering 91 van Lopende Zaken. Hier is Paul Verstegen. Welkom bij Lopende Zaken, het 2-wekelijks achtergrondmagazine van streekomroep LoTV. In deze tijd, waar we met gas en stroom het huishouden kunnen draaien, is het nauwelijks voor te stellen dat onze samenleving op kolen draaide. Die kolen werden gewonnen in Limburg. Straks aan tafel in Lopende Zaken deken Schreurs uit Schinnen. Eind deze maand verschijnen 2 belangrijke standaardwerken over het Limburgse mijnverleden en daar heeft deken Jos Schreurs zich jaren voor ingezet. Maar eerst dit. Harry? Wat is er? Ik voel me niet goed. Benauwd. Heb je benauwd? Benauwd? Moet even naar buiten. Oh, wat is er? Wat is er? Harry! De eerste 7 minuten nadat iemand is getroffen door een hartstilstand zijn letterlijk van levensbelang. Zo blijkt uit dit filmpje van de stichting Hart voor Limburg. Vandaar dat de stichting wil dat zoveel mogelijk mensen weten wat ze moeten doen bij zo'n hartstilstand. Hoe werkt die eerste hulp in Onderbanken en de gemeentes eromheen? In Lopende Zaken een gesprek met verantwoordelijk ambtenaar Frans Raven van de gemeente Onderbanken. Meneer Raven, welkom. U werkt bij de gemeente. Wat is uw taak precies om die hulpverlening bij hartproblemen te begeleiden? Nou, als beleidsmedewerker welzijn, volksgezondheid is natuurlijk de volksgezondheid natuurlijk het onderwerp wat te maken heeft met het ingrijpen wanneer er iets is aan het hart van een inwoner van Onderbanken. En wanneer dat gebeurt en omstanders zijn daarbij getuigen, dan is het zaak om zo snel mogelijk 112 te bellen. Ja, maar heeft u een coördinerende rol in dit verhaal? Nou, ruim 2 jaar geleden is er vanuit de Raad een initiatief gekomen. Ik dacht vanuit de VVD om ook in Onderbanken te starten met een project Onderbanken Hartveilig. En dat betekent dat je dus probeert om in de hele gemeente Onderbanken te zorgen dat er voldoende vrijwilligers en ook defibrillatoren aanwezig zijn om in geval van nood in te kunnen zetten. Oké, en defibrillatoren, dat zijn die apparaatjes die aan de muur hangen op verschillende plaatsen? Dat zijn dus de apparaten die aan de muur hangen op, ik dacht, 8 verschillende plekken in de hele gemeente Onderbanken. Ja. En hoe dicht moet dat netwerk zijn? Nou, landelijk geldt een norm dat 1% van het aantal inwoners van een gemeente, als dat 1% vrijwilliger is, dan zou er een voldoende dekking moeten zijn om in geval van nood, als er dus een melding komt bij 112, om ook daadwerkelijk te kunnen garanderen dat er ook daadwerkelijk mensen verschijnen die dan kunnen reanimeren en ook de AED kunnen gebruiken. Ja, nu heeft u als gemeente de schouders eronder gezet. Halen we dat aantal hier in Onderbanken? Nou, toen wij startten met het project 2 jaar geleden, was toch binnen afzienbare tijd, binnen een half tot 3/4 jaar, waren er toch meer dan 100 mensen die zich hadden aangemeld. Dat wil niet zeggen dat het ook daadwerkelijk mensen zijn die uiteindelijk binnen het AED Alert systeem, zoals dat dan met een mooi woord heet, ook geregistreerd zijn. Maar, want wat is daarvoor nodig? Wat moet er gebeuren met een vrijwilliger voordat hij zeg maar meedraait in het systeem? Dan dient hij een training te volgen waarbij hem geleerd wordt om te reanimeren. Dat is dus het hart weer op gang brengen middels massage, mond-op-mond beademing en het inzetten van de AED. Is het hele gerichte eerste hulp in feite? Ja, mensen die een EHBO-diploma hebben of bedrijfshulpverlener zijn of bij de brandweer zijn, dat zijn mensen uiteraard die dit vak beheersen en zeg maar dan automatisch gediplomeerd zijn om als vrijwilliger in het project mee te doen. Ja, maar even terug naar dat dekkingspercentage. Hebben we hier in Onderbanken nou voldoende vrijwilligers om ervoor te zorgen dat we zeg maar volgens de landelijke richtlijn kunnen opereren? Ja, nou dat is een paar weken geleden is een nieuwe vrijwilliger heeft zich aangemeld en ik had even op de site van Hartveilig gekeken en daar stond op dat Onderbanken
zegt net tegen de grens van die 1% aan. We hadden op dat moment 79 vrijwilligers. Nou ja, Onderbank heeft, zoals je weet, bijna 8000 inwoners. Dus 1% van 8000 is dat je er ook 80 zou moeten hebben en dan voldoe je aan de 1%. Nou, en toen die meneer zich aanmeldde, dat was bovendien iemand die al gediplomeerd was, heb ik het zijn afgegeven naar onze communicatieafdeling. En die zegt van luister, Onderbank zat voorheen tot op de 1 na hoogste grens, namelijk nog net geen 1%, maar wel redelijk goede dekking. En door die aanmelding van die ene persoon zijn wij dus nu ook, net als Simpelveld overigens, Simpelveld was ook een gemeente die voldeed aan die dekking van meer dan 1%, is Onderbank nu dus ook. Ja, maar één persoon, daar hangt het dus vanaf? Ja, kijk, je zat op 79, doordat je er nu 80 hebt, zit je boven de 1%. Als je op 79 zat, zat je net onder de 1%. Ja, en het systeem werkt nu eenmaal zo dat bepaalde grenzen worden aangehoord. Val je onder die grens, dan kleur je donkergroen. En nu kleuren we, ik dacht, een rode of een blauwe kleur op de kaart. Waardoor Onderbanken dus nu ook samen met Simpelveld de enige 2 gemeentes in Zuid-Limburg zijn die voldoen aan die landelijke dekkingsnorm. Nou, dat moet een hele geruststelling zijn voor de inwoners hier in Onderbanken. Want het kan maar zo gebeuren, hè? 300 per week in heel Nederland. Stel nou voor, ik krijg een hartstilstand inderdaad bij mij thuis in Onderbanken. Wat gebeurt er dan? Hoe gaat die bal rollen? Nou, het is dan zo dat mensen in uw omgeving dan dat signaleren en zo snel mogelijk 112 bellen. En vanuit 112 wordt er dan via AED-alert, wat ik net al noemde, dat is zeg maar het systeem dat zorgt dat een boodschap wordt doorgegeven via sms naar alle mensen die in een bepaalde regio wonen, want de melding vindt plaats binnen een bepaald postcodegebied. En dat hele systeem is zodanig ingericht dat er binnen enkele seconden een sms-bericht verstuurd wordt naar alle vrijwilligers die binnen dat postcodegebied wonen. Een melding krijgen van er is een melding van een hartstilstand, mogelijke hartstilstand. En die mensen krijgen dan een oproep om zo snel mogelijk ter plekke te gaan. En die vrijwilligers weten dan ook of er eventueel apparatuur in de buurt is, zo'n AED-kastje? Ja, dat wordt ook in het sms'je versteld. Haal de AED op Bouwbergstraat nummer zoveel bijvoorbeeld als het in Schinveld gaat. Daar weet ik toevallig dat er eentje op de Bouwbergstraat hangt en eentje bij de kerk. Maar stel nu, ik zit in de auto en ik ben op weg naar Brunsum. En ik word net bij het plaatsnaambordje Brunsum, net daarvoor krijg ik een hartstilstand. Nou, er zijn hele alerte mensen, die gaan meteen reageren. Hoe gaat het dan? Ja, dan is het zo dat je natuurlijk buiten het dekkingsgebied van Schinveld en wellicht ook net buiten het dekkingsgebied van Brunsum valt. Maar dan zal het systeem wellicht, want als iemand dan belt hij met een mobiele telefoon, dan is die te traceren waar u zich op dat moment bevindt. En zal een AED-alert gaan naar de mensen die het dichtst op dat moment dichtst mogelijk in de buurt zijn, denk ik. Maar dan kan dat weet ik dus niet. Nee, maar dan kan het zijn dat in Brunsum het aantal vrijwilligers dat zeg maar daar actief is, minder is, verhoudingsgewijs, dan hier in de gemeente Onderbanken. Hoe wordt dat verschil opgevangen? Want het gaat natuurlijk wel om een bepaalde standaardzorg die je probeert aan te bieden. Ja goed, dat is inderdaad zo. Hè. Als in Brunsum minder vrijwilligers zijn, dan is de kans aanwezig, laten we het niet hopen natuurlijk, maar is de kans aanwezig dat er bij een melding dat er niet binnen 7 minuten iemand staat. Dat er niet binnen 7 minuten iemand staat. Ja. Dat kan. Ja. Is dat geen zorg voor de gemeente? Dat is voor een gemeente zeker een zorg. Maar goed, wij hebben er in het begin ook alles aan gedaan om zoveel mogelijk. We hebben ook wat ambassadeurs ingeschakeld in de beginperiode. Hè. Dus wat bekende en markante figuren in de diverse kernen van de gemeente Onderbanken. Om hun te motiveren om zoveel mogelijk reclame te maken bij mensen. Om zich toch vooral te melden als vrijwilliger. En dat heeft in die eerste maanden en het eerste jaar echt geleid tot een flinke aanmelding. Ja, maar nou is de gemeente Onderbanken een vrij compacte gemeente. Het is niet zo dat u als gemeentes in een bepaalde regio zegt, jongens, hoe kunnen we dit punt gezamenlijk aanpakken? Nou,
dat is ook het punt waar ik net aan dacht toen u aangaf van ja, wordt er in dit geval ook samengewerkt? Ja. Nou, samengewerkt wordt er op volksgezondheidsgebied wel in Parkstad, maar met betrekking tot het aanschaffen, het hele AED-project in de diverse gemeentes, is elke gemeente autonoom en besteedt ook die apparaten op een eigen manier aan. Elke gemeente is daar wat dat betreft helemaal autonoom. Goed, maar die apparaatjes, dat is vrij concreet. Maar dan gaat het om die vrijwilligers, want daar draait het toch in feite om. Die moeten er zijn. Ja. En dat wordt eigenlijk per gemeente dat wordt georganiseerd. per gemeente. En als Brunsum zegt van nou, we hebben wel erg weinig gemeentes, dan kunnen ze geen beroep doen op vrijwilligers in andere gemeenten. Nou, laat ik het zo zeggen, het is zo dat een vrijwilliger overal inzetbaar is. Hè. We hebben ook bijvoorbeeld bij ons op het gemeentehuis medewerkers die daar werken, die zijn ook vrijwilliger. En die geven dan aan bij AED Alert dat ze tussen 9 en 5 tijdens kantooruren niet op het huisadres bereikbaar zijn, maar dat ze dus binnen dit postcodegebied van Schinval aanwezig zijn. Dus op dat moment zijn er dus wat extra vrijwilligers beschikbaar die medewerker van de gemeente Onderbanken zijn. En in de avonduren krijgen ze dan, maar dat allemaal zodanig in het systeem ingevuld dat ze op het juiste moment een sms krijgen dat ze, als ze hier zijn en hier aan het werk zijn, eventueel een sms krijgen om ook naar een acute noodgeval te gaan wat zich in de gemeente Onderbanken. Het hele systeem draait of valt eigenlijk bij vrijwilligers. Hè? Ja. Dat is aan de ene kant mooi, aan de andere kant is dat ook een beetje verontrustend, niet? Ja, je zou kunnen zeggen van, dat inderdaad zo is. Want het is ook nog eens zo van, die vrijwilligers die er zijn, die kunnen ook eens een keer hun telefoon hebben uitstaan. Of die kunnen ergens anders zich bevinden en krijgen dan wel een sms, maar kunnen niet binnen 7 minuten ter plekke zijn. Dat is inderdaad wel iets waarvan je kunt afvragen van, ja, is dat iets waarvoor je... Het gaat om levensbelang, Ja, absoluut. letterlijk. Absoluut. Zou het niet moeten professionaliseren? Nogmaals, met alle respect voor die vrijwilligers. Of is dat onbetaalbaar? Nou, ik denk dat dat inderdaad onbetaalbaar zou zijn. Want dan zou je inderdaad in Onderbanken alleen al, wil je voldoen aan de dekkingsgraad, een 80 mensen paraat moeten hebben staan. Beroepsmatig. En ik denk dat dat onbetaalbaar is. Ja. Nu bent u op dit moment best wel tevreden. Ik bedoel, u heeft een voldoende dekkingsgraad. Maar valt er nog naar iets te streven als het gaat om de first alert bij hartproblemen in de gemeente Onderbanken, wat u betreft? Waar je naar streeft is zoveel mogelijk. Hè? Want wat ik net al zei, het is niet gegarandeerd. Ook al heb je 1% van de bevolking als vrijwilliger, dan nog is het niet gegarandeerd dat er bij een melding iemand aanwezig zal zijn. We hebben tot nu toe in 2 jaar tijd 3 meldingen gehad en alle 3 keer is er ook daadwerkelijk iemand verschenen. Dus wat dat betreft mogen we van geluk spreken dat dat inderdaad zo is, maar voor hetzelfde geld kan dat natuurlijk ook voorkomen dat dat een keer niet lukt. Ja, en nog meer AED's, helpt dat ook? Nou, het is nu zo dat er een dusdanige dekkingsgraad is dat alleen de echte buitengebieden net buiten de dekkingsgraad vallen. Maar meer AED's is op zich niet nodig, omdat die dekkingsgraad ervan uitgaat dat er binnen een straal van 500 meter een AED aanwezig en beschikbaar moet zijn. Oké. Dank voor uw komst hier naar Lopende Zaken. Frans Raven. Eind deze maand liggen ze in de boekwinkel 2 standaardwerken over het mijnverleden van Zuid-Limburg. Mijnwerkers in Limburg is een wetenschappelijk verantwoord werk waaraan verschillende schrijvers hebben meegewerkt. In en onder het dorp is een verhaal over de mijntijd geschreven door Wiel Kusters. Onze volgende gast kan zich de tijd van de kolenmijnen in Limburg nog goed herinneren en hij heeft zich altijd ingezet voor het vastleggen van deze voor Limburg zo belangrijke periode. Hier aan tafel deken Jos Schreurs. Meneer Schreurs, welkom. Dank u wel. De periode dat we hier nog volop draaiden op kolen, die staat er nog helder voor ogen? Ja, maar dat is dus toch ook een stuk van mijn jeugdperiode. Hè. Ik bedoel, voor mijn ouders huis, dat stond een nut, stopte 3 keer per dag de bus naar de vroegschicht, de middagschicht en de nachtschicht. En ik bedoel, dat is een beeld wat je als klein kind al meegekregen hebt. Ik ben in 1934 geboren, dus ik heb vele jaren dit van nabij meegemaakt. Ook
de hoogtij van de mijnen enzovoort. En hoe dat met name ook in de gemeenschappen hier in Zuid-Limburg, hoe ze daar een belangrijke plek in vervulden enzovoort. Ook de cultuur, het verenigingsleven, alles wat daarbij hoorde in een sterke mate mee bepaalde. Dat was dan hun vrije tijd. Maar de leven werd toch ook sterk beheerst door de... Hoe was dat mogelijk, dat die mijnen zo bepalend waren in de hele samenleving? Omdat ze dus eigenlijk een monocultuur waren. Ik bedoel, het was eigenlijk de enige belangrijke industrie. Ik bedoel, kinderen gingen naar de koel of gingen op een gegeven moment werden beambten of zoiets. Hè? Ik bedoel, dat waren de twee Het was de nummer 1 werkgever hier in Limburg. Ja, ik bedoel, dat was in ieder geval de dominante werkgever. Je had natuurlijk ook wat kleinere toeleveringsbedrijven, maar die hadden ook vaak op een of andere manier een binding met de mijnen. Maar dat je dus een alternatieve industrie had in die tijd, die was er niet. Maar dan toch de vraag nog een keer, hoe was het mogelijk dat zij zo bepalend waren in de hele samenleving? Want de mijnen bepaalden hoe je spaarde, die bepaalden inderdaad voor een deel hoe het verenigingsleven in elkaar zat. Ja. Want ze financierden de harmonie en de fanfare, maar ook de voetbalclubs. Er ging heel veel geld om uit die mijnen in het hele sociale leven van de Limburgers. Nou, er is in ieder geval daar zijn er diverse impulsen voor geweest, maar een van de belangrijke impulsen die is gekomen uit de katholieke kerk hier in Zuid-Limburg, die op een gegeven moment de voorbeelden in het buitenland zag, ik noem maar even de Borinage, bijvoorbeeld in België, die dus echt verpauperde mijnwerkers enclaves waren, waar dus ook op een gegeven moment in de bevolking zelf een soort in ieder geval verpaupering aanwezig was. En vanuit de katholieke kerk is er toen naar gestreefd dat hier de mijnwerkerskolonies, zo werden die genoemd, werden opgericht. Dat waren dus eigenlijk dorpen, zodat mensen in hun vrije tijd in een dorpscultuur leefden en vandaar ook op een gegeven moment hun verenigingsleven organiseerden, hun eigen tuintje hadden, de duiven konden houden. En ik bedoel, dat soort dorpscultuur wat dus tegelijkertijd een parochie vormde. En daar woonden mensen samen. En je krijgt dus, je kunt dat nog ten dele zien, dat wij dus verspreid over Zuid-Limburg de mijnwerkers woonden en met de rangen en standen die daar waren, met de beambtenwoningen. Dat was er natuurlijk wel. Maar dat heeft in feite het patroon bepaald van de Limburgse samenleving, de Zuid-Limburgse samenleving. En welke rol speelde de kerk in die samenwerking? Nou, ik denk op een gegeven moment dat een zorg voor die kerk is geweest. Enerzijds op een gegeven moment een belangrijke bijdrage geleverd aan de mondigmaking van mijnwerkers, met name de vorming van de eigen organisaties. Hè. Ik bedoel, waardoor op een gegeven moment in de vooroorlogse periode, maar ook in de naoorlogsperiode, de Rooms-Katholieke Mijnwerkersbond een hele belangrijke, sterke bond was, ook in zijn onderhandelingspositie naar de mijndirecties toe. Kijk, ook een van de zaken die daar een lange tijd een rol hebben gespeeld is dat de leiding van de mijnbedrijven dus bij een zekere lange tijd niet Limburgers waren. Mensen in Delft opgeleid, daar was de opleiding van de ingenieurs. Ja? Dat waren de mensen die hier de leiding hadden, die dus ook een doorsnee niet katholiek waren. En een van de, dat is ook een beetje een van de strevingen van de Rooms-Katholieke Mijnwerkersbond was om dat er een eerste katholieke directeur zou komen, de mijnen. Nou, dat hebben ze geweten hoor. Ik bedoel, die was dus wat dat betreft liberaler als de dingen. Dus zo'n gelukkige uitkomst is dat niet geweest, maar dat paste in dat patroon van die tijd, die emancipatie van dingen. En daar, aan de andere kant heeft de kerk ook ervoor gezorgd dat direct na de oorlog, toen er toch wat sociale onrust was in de mijngangen, NSB'ers die ook weer aan het werk gingen, dat meteen dat er voor rust werd gezorgd. Ja, ik denk op een gegeven moment, kijk, de moeilijkheid was natuurlijk op een gegeven moment in de oorlogsperiode officieel die vakbond niet bestond. Overigens onder de motto van zogenaamde katholieke actie, dat werd dan gepresenteerd als een religieuze beweging en dat mocht van de bezetter wel. Onder dat motto kwam men toch bij elkaar, bovengrond en ondergronds. En maar ik heb het nu dus over na de oorlog. Hè? De sociale onrust die er was, die moest gedempt worden. Ja. En daar speelde de kerk ook een rol in. Ja, en dat was dus op een gegeven moment ook een machtsstrijd geweest, waarbij dus op een gegeven moment aan communistisch gelieerde vakbondsactiviteiten
aanvankelijk op een gegeven moment ook geprobeerd hebben om dus met name een grote invloed op te bouwen. Dat is maar heel tijdelijk is dat gelukt en maar heel snel daarna is dus een opleving gekomen van de Katholieke Mijnwerkersbond. Die op een gegeven moment bepalend is geworden heel belangrijk bepalend is geworden voor de georganiseerde mijnwerkers. Maar speelde de kerk min of meer onder één hoedje met die mijnwerkers, werkgevers? Nou, kijk, een van de problemen die daarbij is, een kerk als zodanig, is dat dingen, maar kijk, een vooroorlogse figuur is natuurlijk Poels geweest, die op een gegeven moment een heel belangrijk stempel gedrukt heeft op de ontwikkeling dus van het mijngebied, ook waar we straks over gesproken hadden, de vorming van die kernen, die woonkernen enzovoort, manieren van leven, organisatie enzovoort. Ook in een belangrijke organisatie van de mijnwerkers zelf. Die dingen, dus in zoverre was er dus een invloed van de kerk aanwezig. Maar de eigenlijke, en dat vind ik dus als we naar de sluiting toe gaan, dat we ons bewust moeten zijn dat een van de weinige plekken in Nederland waar een publiekrechtelijke bedrijfsorganisatie tot stand is gekomen. Dus dat is een gezamenlijke verantwoordelijkheid van werkgevers en werknemers voor het bedrijf, de merrieren die dingen. Dat zijn degenen geweest die in gezamenlijkheid besloten hebben op verzoek van een overheid om de mijnen te sluiten. Die dus daar ook over eens waren dat dat gebeurde. Ik persoonlijk denk achteraf, vanuit de periode dat ik actief ben geworden, dat dat jammer genoeg ertoe geleid heeft dat het tegenspel wat had moeten komen met name vanuit de georganiseerde mijnwerkers, dat te weinig of niet tot stand kwam, juist vanuit dat harmoniemodel in de voorafgaande periode. Ja, ik bedoel dat daarom de stagnatie in de herstructurering met name te weinig geurgeerd werd van... Meneer Scheurs, er was toch toen de mijnen sloten, was er ook een bepaalde opluchting bij heel veel mensen. Oh, ja, die vieze mijnen, blij dat ze dicht zijn. Ja, dat was met name ook een van de redenen dat vanuit de vakbond aan de sluiting is meegewerkt, doordat vaders zeiden, mijn zonen, mijn kinderen onder geen voorwaarden meer de mijnen. Ja, dat was heel duidelijk. Ik bedoel, en als je dus ook in onze boeken naleest wat een hels werk, dat werk in die mijnen was, kun je je natuurlijk heel goed voorstellen dat we zeiden, nou, daar moeten we echt vanaf. Ja? Ondanks het feit dat natuurlijk in die tientallen jaren van de opbouw van de mijnen een sterke verbetering was gekomen, de techniek enzovoort, daar is gelukkig in dingen van. Maar het bleef op een gegeven moment. Ik ben zelf 1 keer een hele dag ondergronds geweest. Nou, dat heb ik geweten hoor. Ik bedoel, ja, omschrijf dus wat u zag en voelde. Nou, het eerste wat je zag als je beneden kwam dat je in een helverlichte gang kwam. In een helverlichte gang, wit enzovoort, dat was de hoofdgang enzovoort. Maar, nagelang je dichter bij het codefront kwam, werd het steeds lager. En toen wij dus aan dat codefront kwamen, waar de jongens aan het werk waren, die hadden natuurlijk ook lol aan om te zeggen van hier, neem ze maar zo'n voerhamer. Hè? Nou, alleen al zo'n voerhamer. En in een gebogen houding staan, daar tegen bloedheet enzovoort. Nou, dit soort, wat dan gewoon een eendagservaring voor ons was, maar waarvan je in ieder geval overgehouden hebt als mensen dat tientallen jaren moeten doen enzovoort. In die omstandigheden, nou, laat je doen. Maar dat belang van die mijn, u zegt het zelf, er was een soort van harmoniemodel waardoor er eigenlijk veel consensus was over het sluiten van die mijnen. Ja. Dus van tevoren dus bij de bedrijfsvoering. Hè? Maar kun je dan zeggen dat men achteraf helemaal niet goed heeft ingezien, ook hier niet in Limburg, hoe belangrijk die mijnen in feite waren? Jawel. Maar ik bedoel, er was natuurlijk op een gegeven moment, die hele dingen, maar dat kunt u in het standaardwerk, kunt u dat weer helemaal nalezen, van de codeprijzen, de subsidies die daarbij, de code- en stalengemeenschap, dat allemaal speelde natuurlijk, enzovoorts. Dat was de economische kant van de zaak. Ik bedoel, het was verschrikkelijk onrendabel geworden. Kijk, in die oorlogsperiode en die naoorlogsperiode was voor Nederland warm te houden, waren die mijnen van levensbelang. Ja? Ik bedoel, dat had dan ook gelukkig in die periode, maar dat was heel snel vergeten toen er dus andere manieren kwamen en op een gegeven moment van overheidswegen de subsidiekranen op een gegeven moment dan zijn daar moeten we mee ophouden. Hè? Dat is veel te duur. En als we nu kijken naar publicaties, want er verschijnen nu 2 standaardwerken. Eén daarvan door een aantal wetenschappers waarin in verschillende hoofdstukken zaken op een rij worden gezet. Dus echt serieus werk van gemaakt. En dat verschijnt vele jaren nadat die mijnen dicht zijn. Te laat.
te laat, heel duidelijk. Laat ik zeggen, Hoe komt dat? Hoe komt dat? Dat heeft te maken met dingen. En dan laat ik even nog heel duidelijk zeggen dat wat deze boeken zijn. De geschiedenis van de mijnen is in Hülle en Fülle beschreven. Daar hebben we standaardwerken van. De geschiedenis van de mijnwerkers, de sociale geschiedenis, dat is dit. En dat is wat we... Zij die het werk verrichten, ja, waar het eigenlijk om draait. Ja, en waar op een gegeven moment ook alle aandacht gaat naar de manier waarop op een gegeven moment de mensen zelf het beleefd hebben. Vandaar ook dat bij alle onderzoeken heel wat werk is gedaan om dus urenlang filmopname van gesprekken met oud-mijnwerkers die beluisterd zijn. Gewoon om Maar waarom heeft dat zo lang geduurd? Waarom heeft dat zo lang geduurd? Omdat op een gegeven moment bij een klimaat ontstond dat zo snel mogelijk de mijnen vergeten zouden moeten worden. En bij het afbreken van de mijngebouwen zijn ook als het ware de mijnwerkers in de vergetenheid geraakt. Ja, ik bedoel, de actie van zwart naar groen, zoals dat hier in de dingen, is op zich een actie geweest die uiteraard gelukkig op enig termijn wat succesvol is geworden. Maar binnen die actie moesten ook de mijnwerkers zelf vergeten worden. Dat heeft jarenlang zo geleefd. Tot een jaar of, ja, precies het niet te zeggen, maar laten we zeggen een jaar of 8, 9 geleden, een jaar of 10 geleden, is het klimaat veranderd. En heeft men ontdekt dat de mensen eigenlijk in de hoek vergeten waren, in de hoek gedrukt waren en hun stem niet of nauwelijks gehoord werd. Nou. U heeft zichzelf ontzettend beijverd om deze publicaties te realiseren. Veel gedaan aan fondsenwerving. Nu liggen die 2 werken er. Wiel Custers, dus een boek wat onder zoveel mogelijk mensen wordt verspreid. Ja. Dus voor een heel groot publiek bedoeld. Bent u tevreden? Nou, luister, ik bedoel, het standaardwerk, het wetenschappelijke standaardwerk, wat de uitgangspunt, dat is het monument wat wij oprichten uit respect voor deze mensen die dat jaren gedaan hebben. Ja? En dat is zo'n monument moet kwaliteit hebben, dat is dit. Tegelijkertijd zijn we ons bewust dat dit niet door iedereen gelezen wordt. En we hebben toen gezegd, daar moet een publiekswerk komen. Waar de mensen, het verhaal verteld wordt vanuit de mensen zelf. Dat is het werk van Wiel Custers. Waarin ook nog op een gegeven moment, dat is het aardige in dit boek, tussen de haakjes overal de mijnwerkerstaal opgenomen is. Zodat die in ieder geval ook niet vergeten. En dat boek, dat gaan wij gratis verspreiden onder de 27.000 tot 30.000 mensen die nog ingeschreven zijn bij de pensioenfondsen voor de mijnen. Ook om hun op een gegeven moment in handen te geven hun eigen geschiedenis in hun taal vanuit het verhaal van een mijnwerkersfamilie in Spekkelserheide. Ja, het boek is dus geschreven door Wiel Custers, heet In en onder het dorp. En dan hebben we natuurlijk het boek Mijnwerkers in Limburg, een sociale geschiedenis, dat onder redactie van Ad Knotter eind deze maand ook verschijnt. Het wordt uitgegeven bij Van Tilt. Mag ik u heel hartelijk danken, meneer Scheurs, voor uw verhaal en voor de inspanning om dit project van de grond te tillen. Heel graag gedaan. En dit was Lopende Zaken. Dank aan mijn gasten voor hun komst naar de bibliotheek in Schinveld. Dit programma is terug te zien op onze website lotv.nl en daar kunt u ook kijken naar eerdere uitzendingen van dit programma. Over 2 weken is er een nieuwe Lopende Zaken. Dan zit hier aan tafel Karel Knippenberg. Tot ziens.